Nou, in principe is het heel simpel. Een castratie wil niks meer en niks minder zeggen dan zijn ballen eraf. Wat hij nou dien? We hebben een granule in de halsader van Derk geplaatst. Zodat we daardoor de medicijnen, antibiotica en pijnstillingen toe kunnen dienen voor en tijdens de operatie. Nog even de moelen omspillen en dan is de tarrieding voor de operatie klaar. Maar dus Derk had nog geen idee wat hem te wachten stiert. Ik zit nu op het bed waar het paard straks op komt te liggen. En dan komt Derk met de benen in de lucht en dan komt hij aan de gasnarcose. En vervolgens binden we zijn achterbenen uit elkaar en kunnen we dus die ballen goed vrij prepareren en ja, netjes castreren. En dan is het Safir. Derk wordt inslierbracht. We hebben met Derk met een sportpaard te maken en het gaat erom dat hij daar zo min mogelijk last van heeft. Want prettig is het natuurlijk niet, alleen we moeten het zo zien te doen dat het paard zo snel mogelijk weer kan koersen. Daar luidt er dan, us Derk, maar de forten wiet. Dat is toch even slikken als je man binnen. Een castratie kan ook steend uitgevoerd worden, maar bij us Derk gaat het via de lies. Daar zit een grut variant aan. Dan gaat die heling gaat veel sneller. Dus, en het paard is veel sneller pijnvrij. Het is een volledige steriele operatie, dus er komt ook nooit wondproblematiek voor zoals bij een staande castratie. Schutrups is Joet net de uitvierende chirurg. De zwiere taak om us Derk te helpen laat op de schouders van Erik Leusink. Hey, jongens, ik vind me het helemaal lekker. Ik word beroerd. Kan je me even vasthouden? Het werk gaat intussen wel terug en de producten van Derk die bedar je net in het jiskevet. Nou, ik neem de ballen in deze koelbox mee naar Lelystad, naar de Genenbank. En dan maken we ze open en dan proberen we daar zoveel mogelijk sperma nog uit te halen. En dat gaan we invriezen. En dat stoppen we in de Genenbank. En dat slaan we op in vloeibare stikstof. Dat blijft het heel lang goed. En dan kan later ooit nog eens iemand gebruik maken van de sperma van Derk. Er kunnen dus nog lietse Derkjes komen later. Ja, zeker weten. Ja. De operatie zit erop en dus wordt dus Derk weer optakelen en kan hij zijn roes uitslepen. Hij had het geweldig dien. De hele operatieprocedure is volgens het boekje verlopen. Geen complicaties, geen bloedingen en hij ligt nu lekker uit te slapen. Ik verwacht dat hij met een kwartiertje weer wakker is en om zich heen zal gaan kijken. Maar nee, de operatie is prima gelukt. Goed zo jongen, toppie! Na je weekend in us Derk. Ek zonder bal, bloed, Derk buitenzorg, een twestbongel.